of weer eens vleeg. Maar het moeske, hij gaat berecht. Wist ik even net wat ik zeg. Daar doen een beer op Skiermoen zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Op het eiland. Au, verdikke me. Rob Beboeloe, wilst er naar de sterrensjucht? Wat, waar smiet hem mee stikken hout? Misschien moeten wij maar eens om ons heen zien, Beerboeloe. En eindje erin of zo. Maar weet wat we dan zien komen. Vindt Sipke. Ja, correct. En mij bekoegelen het zeker. Eenmaal het Beboeloe. En hij had het nog net zijn, of? Daar kreeg het er al wermplanken voor de hol. Maar die bult op een kapricien. Die boede. Nou, Sipke, laten wij maar flink stappen, want dit is eigenlijk niet het burg. Krommelt Beboeloe, wilst te verder rennen. Sipke schudt goed om minnen. Ja, maar daar is geen Beerboeloe. Ik geloof dat er in de verte wat beweegt. Maar Beboeloe had er geen eer voor. Sterren, Sipke. Nee, toch sterrens, joh ik. Maar Sjurres, wat er op die toeken zit. Och, heerke, dat binnen apen. Ja, dat je sto ik wel vanzelfs, maar wat hebben ze in de hand? Ja, weer op Beerboeloe zien hollen. Hé, Beerboeloe, daarin. Ja, ik zo. Kom op, man, rennen. Roept Sipke op datzelfde stuit. En hij zet de sokken erin. Beerboeloe liek wel schucht goed naar de lucht. Wacht je maar. Jimme. Nou ja, akelige gemene rekken. Ropte naar de apen die hem uitleidje. Jaren ze dan in. En dat leidje komt net van de apen. Ja, die apen zijn mooie grapmakkers. En op dat, omdat ze zo'n leven hebben, weten wij altijd hokkervolk erop ons eiland omhinget. Daar, voor haar, staat een lietsmansje met reede moeds op hollen. En naast hem staan twee grutten. Elk met een speer in de hand. Verbjustere blauwe Sipke en Beboeloe staan. Maar... Stammert Beboeloe. Zaait Sipke. Ja, daar hebben we me net van waarom, hè. Mooi, dat mag je graag zien. Sluit, Simon. Dit liep het net zo mooi. Daarom, mooi maar we zien hoe het verder gaat. En voorast lekker sliepen.